Piraten! Pinicula! Pinicula! Hallo? Hoe kun je opeens zo goed praten, zachte stoel? Ik ben het, Harold. Chester, haal me hieruit! Dat konijn en zijn grappen. Harold, 1 keer waardeer ik nog wel. Maar 2 keer, dat pik ik niet. Ik heb Bunicula hier veel te vaak mee weg laten komen. Je voelt je vast ook wel een beetje dom omdat je er steeds weer intrapt. Elke dag wel. Ja, dank je, Harold. Maar je hebt wel gelijk. Weet je, ik ga dat konijn eens een keer terugpakken. Ik begin een grappenoorlog met Bunicula. Hey Chester, een grappenoorlog met Bunicula win jij toch nooit? Hij kent magische trucjes. Geen zorgen, Harold. Ik hoef geen magische trucjes te gebruiken. Want ik versla hem met wetenschap! Wee! Het is net een disco. Grappen zijn een serieuze zaak, Bunicula. Zware dag gehad, jongens. Nou ja, smakelijk. Hoe lang gaan jullie elkaar nog in de maling nemen, denk je? Jongens, zo kan het echt niet langer doorgaan. Jij wint, Bunicula. Hier. Weet je, zoals je mij hem al bent te ver. Dat is voor alle keren dat hij te ver is gegaan, zegt hij. Oh, hij voelt zich super schuldig, Chester. Oh, wat is dat lief! Wacht! Niet eten! Ik heb die wortel volgespoten met superhete wasabi. Oh, het spijt me. Ik wou je in de maling nemen. Nee, niet verklappen. Ik ben heel benieuwd wat ik van je krijg. Je bent echt een supercoole vriend, Bunicula. Ja, dat is een goeie. Toch, Chester? Chester? Hallo, Peter. Dank je, dokter Lugosi. Maar je... Je bent wel een echte dokter, toch? Nee, Harold. Maar als proefdier in het laboratorium heb ik veel gezien. Naar mijn quasi-medische mening is deze niet heel lekker ruikende kat zo vaak bang gemaakt dat hij nu helemaal is versterkt!